Je suis eend. Je suis hond. Je suis aap. Je suis poes. Je suis kip. Loeton! Yinon. Oui! Oui, ça va oui. France! Salut, je suis poes. Lekker schijten op een schone place. Pettenboek, Diarree, hondenkak, kaassoufflé. slingerschijf. Maar zie niet glijden. Jongens, doe maar mee. P-O-E-P, poep. Een bruine gelei, lekker vloeibaar. Een steentje erbij. Doe maar mee met mij. P-O-E-P.